Voor asperges hoeven wij het in Limburg in ieder geval niet ver te zoeken. We zetten de auto langs de kant van de weg en we krijgen ze vers gestoken zo mee in een kistje in de auto. Maar hoe zit het nu met al die andere producten? Het vlees, de eieren, de aardbeien, noem het allemaal maar op. Nou, dat gaan we bekijken samen met jullie, heren Frank en Lucas. Goedemorgen. Morgen. Morgen. Ooit over nagedacht hoe lang jouw carbonaatje moet reizen of jouw asperge voordat die op het bord van de consument komt te liggen? Ik zou het niet weten. Gemiddeld misschien wel per item een kilometer of weet ik veel, 300, 400. We gaan het beleven. Ik neem jullie mee naar het distributiecentrum in Barendrecht, waar al die verse producten bij elkaar komen. En dan natuurlijk met de vrachtwagens door heel Nederland in de supermarkt te komen. Uiteindelijk bij ons in de koelkast. Koffie op? Ja. Actiemannen. Kunnen gaan. Want niet alleen op jullie bedrijf is het voorop staan, ook in Barendrecht. As we ride. Binnendeur. Tweede verdieping. Left it far behind. Kun je even strikken? Silhouettes of palm trees, seconds across the moon. Living in the moment. Die kant op. Girl who left too soon. It's one of my favorite songs. En dan is het nu aan ons om jouw asperges te gaan zoeken. Appels, peren. Weet je waar de asperges liggen? Ja. Waar? Die kant ongeveer op? B6 Oké, 6. en B7 staan ze. Toppie. Doe je wel een beetje voorzichtig? There she goes, dive right on. Night is young. Broccoli, venkeltjes, biokolen. Vinden jullie het niet bizar? Gewoon dat je het nu hier allemaal ziet liggen? Ja, dan zie je het allemaal pas bij elkaar liggen, hè? In plaats Ja. van netjes in de winkel en... Het is wel een organisatie. Limburgse sla, jongens. Delicious, die tweelingjongens uit Noord-Limburg ook, hè? Zitten die? Ken je ze? Ja, Nou hebben die echt ook hun naam, hè? Delicious. Daarmee laten ze hun product helemaal zien. Dat heb jij met je vlees niet. Nee. Hoe zou jij dat willen? Want dit vlees van jou gaat naar Vion. Dat komt ook hier aan, maar dat gaat dan meteen weg, hè? ja. Dat wordt hier niet echt opgeslagen, want Nee. dat is echt vers product, dus dan moet het meteen naar de winkels toe. Ja. Weet jij hoe lang dat vlees dan, of hoe oud dat vlees dan is als het uiteindelijk in de schappen ligt van de supermarkt? Ik denk dat er niet veel tussen het echt klaarmaken, het uitbenen en dat in de schappen ligt. Dat kan hoogstens 1 of 2 dagen tussen. Ja? Ja. Zou jij nou niet eigenlijk gewoon willen van vlees van Lucas, carbonade van Lucas? Zou je dat uiteindelijk willen? Ja, dat is heel mooi zien. Ja, dat zou wel mooi zien. Dit is knap gedaan, hè? Limburgse sla. Maar nog steeds geen asperges van Frank. Gaan we toch nog even verder kijken. Wat ik nog niet helemaal begrijp, is dan koopt de supermarkt dus op de veilingen op. Ja. En die brengen het hier naartoe. Dan komt er gewoon een sticker van de supermarkt op, soms hè, bij sommige producten. Maar bij jouw kijk, dit zijn ze toch? Bij jouw asperges niet. Check en dubbelcheck. Volgens mij kan jij het ruiken of ze van jou zijn. De aarde van Swinkel. Nou, het ruikt kakelvers. Zijn ze van jou? Ze zijn van mij. Dat zijn ze. Zie Mooi, ze? Ja? mooi hè? Mooie strakke koppen, mooi wit, mooi recht. Dat is het, zo moeten ze eruit zien. Ja. Dat zijn ze. Goed gevoel. Jazeker. Ziet er goed uit. Ik heb straks nog een verrassing voor je. Oh ja? Ja? Doe ze maar terug.
500.000 kilo vlees van jouw bedrijf, 60 ton asperges, 2 bulkmarkten met kwaliteit. Hè? Want het is niet zo dat bulk geen kwaliteit is. Ja, absoluut niet, nee. Nee. Dus, en in het vroege seizoen is het geen bulk, maar is het echt een niche product. En daar staat een prijs tegenover. Maar dat is uiteindelijk wat de consument bepaalt en betaalt. De bulk en de niche. Oh, kom. Het is immens groot. John, hoeveel hectare? Ongeveer 25 hectare praten we hierover. In 2 verdiepingen. Oké, 25 hectare. Ja. En dan zit je met vers en halfverse producten. We noemen dat hier vers en semi-vers producten. Ja. Eigenlijk alles wat geconditioneerd is, eigenlijk alles wat in de supermarkt ligt en gekoeld is, dat vind je hier. Hoeveel producten, weet je het? Voor AGF praten we ongeveer over AGF, 4 dus dat is... aardappels, groenten en fruit. Ja. Praten we ongeveer over 400 producten. En als we gaan kijken naar semi-vers gebeuren, nog eens een keer een 2600 producten. Dus een kleine 3000 verschillende artikelen praten we hierover. En dan wil ik natuurlijk heel graag weten hoeveel Limburgse artikelen heb je, maar dat weet je denk ik niet, hè? Er zijn ook specifieke regiogebonden artikelen. Ja. En elke regio, hè, denk aan de Zult, et cetera, voor Limburg Ja. sowieso. Maar dan praat je toch wel over een 80, 90 artikelen specifiek voor Limburg. We hebben net de Limburgse asperges ook even gevonden, hè, met Ja. de teler. Is het nu als supermarkt, waar speel je nou op in? Op wat die consument wil? Of voed je de consument op? Kies je voor niche? Kies je voor bulk? Hoe werkt dat? Ja, je kiest uiteindelijk, zeg je van wat wil de consument? En dat heeft te maken met niche, met voorraadproducten. Je gaat gewoon, wat wil de consument? En dat leveren wij. Ik zou zo graag willen weten hoe vers nou de asperge is die net bij Frank van het Land is gekomen. Dus hij steekt ze, dan gaan ze naar de veiling, Ja. daar hebben jullie contracten mee, die koop je in en dan? Helemaal goed. Op een gegeven moment worden ze hier geleverd in de ochtend. Dan gaan ze direct naar de picklocaties. En diezelfde dag worden ze nog verzameld. En gaan ze per distributieweg naar de klant toe. Uiteindelijk maximaal verblijven ze hier 18 uur. Alle asperges? Alle asperges. En hoeveel auto's per dag vertrekken er dan? Gemiddeld 110 auto's per dag. With just one kiss, you could change. Ondertussen hebben wij ook wel 500 kilometer achter de rug, hè? Dat is een heel ritje. Een heel ritje. Eindelijk terug in ons... Limburg. Ja, want Limburg is natuurlijk toch de allerlekkerste plek waar je kunt zijn. En ik neem jullie mee naar, denk ik, het allerlekkerste restaurant met de allerbeste chef-kok, Hans Vermolde. Dat was mijn cadeautje voor jullie. En hij gaat met jullie producten een topgerecht maken. We hebben geen stropdassen, maar dat draagt hij zelf ook nooit. And all the Kom. boys shut you up. Someone put a break in your coffee cup when you're trying to decide. Hans, Goedemiddag. Frank en Varkens, Lucas, de aspergeteler. Hi, welkom. En de varkenshouder. Nou, Leuk dat hier, jullie er zijn. alles ligt al klaar. Jouw kunsten voor hun cadeautje aan de Maas. Wat is het lekkerste gerecht uit Limburg? Asperges. Met? Ham. Hij was de varkensboer. Ja, Ja, dus lekker. dat ze het over elkaar. Wat hebben we in Holland? Wauw, ballen, Gehaktballen. We hebben gehaktballen. hakt en we hebben asperges, ja. Go tell the world, tell it I'm on fire. My wings are burning, speak Vers for klaver. me. Wat hebben we gemaakt? We hebben dus hammoes van gekookte ham, jouw ham. Die hebben we eventjes door een plakje ham heen gerold en op het bord gedrapeerd. We hebben eitjes uit rijmenstok. We hebben een paar bereidingetjes van asperges gemaakt. We hebben natuurlijk van de kontjes hebben we aspergegel gemaakt. Dus zeg maar een soort vinaigrette als baren van aspergegel. Aspergegel. Laat zien. Ja. Nee, in de mond. Lekker? Ja. Lekker. En zo is voor mij Limburgse asperges op Limburgse wijze. Op een koude manier. Ik ben ontzettend benieuwd. Top. Hebben jullie alles bij elkaar? Dus één hap met de asperges, met het klaverblad en het stukje ei. En dan
Durf je dat? Gewoon helemaal. Lekker? Je moet die zelf proberen nou te maken, Tuus, maar dat is verkeerd wel. Toch een niche. Het is heerlijk. Het is echt apart. Apart, hè? smaak. Ik ben benieuwd naar de gehaktbal. Ja, ik ook. We wachten het af. I got a hebben een eitje. chip on my shoulder and a halo on my head. I'm an angel with an attitude and my favorite kaas? color's red. I got the sky on my side. Limburgs gehakt. Jouw varkens. Een Hollandse, oer-Hollandse Limburgse gehaktbal met een eitje erin. Jouw aspergetjes met het kookvocht. Dus niet heel erg hard doorgekookt, maar anders krijg je een bitter asperge. Een beetje roerei van gemaakt, dus heel luchtig roerei. Ik was aan het twijfelen, maar jouw paarse aspergetjes. Nootmuskaat erbij. En voor de rest wens ik jullie eigenlijk wel een heel lekker zonnetje toe met het hele lekkere gerecht. Super, dankjewel. Limburgse kan het niet zijn. Van Limburgse bodem. Gewoon genieten, mannen. Het was een topdag. Can I have some clean top? Take off your skinny jeans. Sometimes I think that I hate you, make up so you wind up next to me. Dream that you were on a train, you were leaving, you were leaving.